Hier in Ljouwtkamp van de Midden, de zinnen er eens even terug. En die zinnen hier ik in Haans flinker van de Midden. Maar de buien winnen er ik nog altijd en dan weet je, het is onstabiel. En dan binnen dat ik pittige buien. De verwachting. Joen, eerst nog een aantal buien. Soms nog met tongen, dan buiten het oud, wordt het dus droeg. In het waardgebied blijft de kans op een ruin of tongerbui geldt van vannacht. En verder zijn temperatuur. Ik denk zomaar bij de 19 of halve graden hinnen. En de wind die komt nog altijd nu de zuidwestelijke richting waaien. En die is matig en vrij krachtig. Ik heb wel eens krachtig geweest in het kust- en waardgebied. Steeds met de wind is zuidwest en zuid. En dan terug naar morgen. Morgen wordt een dag maar, ja, een buiken misschien, maar ik denk het grootste pad van de dag gewoon droeg. Als we het door een buiken gaan, gaan we het door letter in de midden of pas in de joentijd en in de nacht. En die komen dan vanuit het westen naar noordwesten. Hoe daar ik flink wat zinnen en de temperatuur zou bij de 16 graden hinnen. De wind matig en krachtig, nog altijd nu het zuidwesten maar komend, steeds maar zuidwest en zuid. En dat is het beeld. Dan op naar het weekend, dus het vooruitzicht. Sneeuw. Nou, meest droeg, misschien wel heel een dal droeg, of het zo'n enkel buiken wezen maar. Stelt net volle var, dus we kunnen erop uit en voor alles wat georganiseerd wordt, het ligt het knap. Op sneeuw is hetzelfde waardtype, maar zinnen, maar bewolking, maar meest iets of heel een dal droeg. En op manje, daar is een bui of een buiken en de temperaturen die klimmen we wat op. 15 graden op sneeuw, 16 op sneeuw en op manje 16 graden. We moeten morgen, maar weer even in het waarschuwen.